Yes, welkom bij een nieuwe aflevering van Savage Speed Nation. Vandaag een keer een kort overzicht van wat we de laatste weken gedaan hebben. Waar dat 24 jaar zijn congé gespendeerd heeft. Eigenlijk gewoon maar erop neer dat we een heel stap verder zijn met de rolkooi. Zoals je kan zien, de funny car beugel zit erin. Het chassis zit ook al een heel stuk verder. Dat zijn de buizen voor de ophanging en de voorlink. De motor ligt op zijn plaats. En al de stukken van de ophanging zijn ook toegekomen. Dus we zijn een hele stap verder. De motor zit al iets verder in elkaar. Onze pedalbox. De stukken die gemaakt zijn door de Naughty Boys voor onze voorlink. Die ligt wel een beetje gemonteerd. Dus zoals je kan zien, hoe werkt het? Komt goed, hè? Het komt goed, hè? Hier zit de kooi redelijk rond. Moet hier nog een bal komen voor de deur. Maar die gaan we later steken voor het gemak van werken. En dan is de volgende stap de achterkant. Alles achter de veiligheidskooi. En hier alles voor de veiligheidskooi van ophanging en motorsteun en motorplaten monteren. Dus we weten zeker nog wat gedaan. Ja. En ja, het komt goed, hè. Het komt beter dan verwacht. Dus zeker blijven volgen. Voilà, zie, dit is onze achteras. Die is volledig leeggehaald. Die steekkasten die erin zaten zijn nog in perfecte staat. Binnenwerk is ook nog redelijk deftig. En die gaan we nu versterken. Ja. Dus wel, komt in principe hier nog een buis op. Die eigenlijk van hier alle lesjes schuin naar hierboven en weer zo. Voor eigenlijk wel voor de sterkte. Ja. Want dan komen die beugels hier ook hierover. Dat zijn deze. Dat zijn de beugels van onze voorlink, de achterophanging. Ja. En door te bepalen welke gaten we gebruiken, voor alles te verbinden, kiezen we dan De afstelling. de afstelling van de achteras. Dus nu gaan we de achteras versterken door die van achter een lat op te lasten Een bus afgelasten. en een vierkante buis op te lasten, zodat de behuizing heel wat sterker zou moeten worden. Rempedaal. Ja. Wat ga je ermee doen? Vroeger zat hij zo in de auto. Maar ik kan misschien kijken voor hem Aan te hier passen te dat monteren en toen de pompen te draaien. Voilà, en dan een beetje dat hij meer is zo staat even te beginnen. Ja. Ja, Dat moet lukken, dan hè? moeten we zien wat dat er gemakkelijkst gaat zijn. Ja. Dus alles ligt op zijn plaats. Dus nu is het begin aan de achterkant zeker, hè? Ja. Aan de achterkant en de voorkant, alles voor de kooi en alles achter de kooi. Maar de kooi is zo goed als klaar.